Gerard Steeneker is al lang op zoek naar een huis. Zijn eigen wie er binnen 2 dagen kwijt, maar zelfs weer onderdak vinden, dat valt al. En het is een overspannen markt op dit moment. Iedereen is, nou mag ik eerlijk zeggen, een gekbun. Ze zijn gekbun. Wat de mensen bieden voor een huis. Dus, Dat vernemen jou ook? ik heb er al 4, 5 keer naast zitten, ja. En dan boven de vraagprijs bieden, dan nog niet. Dat nog niet hebben. Dus dat is echt heel irritant, ja. Steeneker kwam Joert op een iepen huis aan de Stania-staten in Ljout. Makelders doggen dat hield hij vaker vanwege de grote vraag naar wenningen op het stuit. Vooral in dit segment, het segment op 2 ton naar erin, gewoon erg goed. En vooral in bepaalde weken, vooral Huzum, Westerparkwijk, daar ben ik gewoon de weken die gewoon, ja, daar wordt zo woest op been. Dus dat is gewoon standaard in een huis op van toepassing. Steeneker is net tevreden hoe het onderhoud. Op de foto's zag het er al een mooier uit. Daar liet Ljouter het net samen zitten, want tja, je weet nooit wanneer je weer een kans krijgt. Ik ga een bod doen, jawel. Alleen veel minder hoog dan ik had verwacht. Want het ziet er gewoon minder mooi uit dan ik had verwacht. Eerlijk is eerlijk. Tuin is wel mooi. Dus, kijk, dat is dan wel leuk. Nou, en daar gaan we dan ook maar voor. De rest moet ik maar weer opknappen. Want ik denk dat ik hier als een tornado doorheen moet om het een beetje op te knappen.